kijk, deze is met blaadjes en deze is de kerk en de molen van IJsendijken. En je kan natuurlijk ook een kerstboom maken, wat je wil. Maar we gaan dus zo'n potje beplakken en we gaan zelf een vaccinelichtje maken van sojawas. De vorige keer toen we de weegbrezalf hebben gemaakt, hebben we ook bijenwas en olie in zo'n potje gedaan en dat in het water gezet om op te warmen, warm te worden. Dat gaan we nu ook weer doen met die sojawas. Die moet ook smelten voordat je die in een vaccinelichtje kan gieten. Nog een klein beetje achterstallig onderhoud, dat is dat er nog bladeren klaar liggen om in de boek te plakken. Wat zijn dat voor blaadjes? Linde. Nee, deze zijn linde en deze weet ik niet.